De grote steden zijn veel aantrekkelijker. Uitgaansleven en zo. Lietse dwarpen rinnen leeg, zou blikken uit onderzoek van het CBS. Maar ook in de grote dwarpen, liek als Boetenpost, groeit dit probleem. Ja, dat heeft er vooral mee te maken dat er toch te weinig nieuwe huizen bijgekomen zijn. En daardoor stagneert het eigenlijk. Er zijn hier veel mensen die hier willen wonen. En er zijn hier ook veel mensen die hier willen huren of willen kopen. Maar dan moet er wel wat zijn. Maar de huizentekort is hier nog steeds. Dus misschien staat al 2 hier op een wachtlijst. Dus meer bouwgroen vrijstellen. Dat er meer huizen bouwen kunnen, maar dan wel een beetje op een normale prijs. Heel veel woningen die nou gebouwd worden, de vraag is ook al gauw 4 ton voor. Voor de starters is er eigenlijk geen woningen. Ik zoek wel een koopwoning ergens in de buurt, maar ja, dat is super lastig om daar tussen te komen. Helemaal omdat hier natuurlijk met de huizenmarkt nu alles wordt overboden. Ja, dat is super lastig om een plekje te vinden. Dat het in een grutplak als Boetenpost om een wenrom te ontbreekt, had de krimpinternaat nevens de inwoners een oorzaak. Ik ben hier nog bij mijn ouders, dus. Maar ja, ik kom zelfs ben je zoek ik net zo internaat blijven, denk ik. Dat je net zo vol is. Ik zie jij bijvoorbeeld naar Dokkum of Ljout of zo misschien gaan. Ik denk toch dingen organiseren in het dorp. Zoals Jester Nijtsjerk had nou ook weer een supermerk. Hè? Dus dat soort initiatieven, dat moet de gemeente ook ondersteunen. Want dan haast die leefbaarheid in het dorp. Maar ik denk dat het gewoon met de vergrijzing te maken heeft. Ja, en ik bedoel, wat is hier nog voor de jeugd is hier helemaal niks. Die zoeken ze toch op in de stad. Dus ik denk dat het daaraan leidt.